En hier gaat het om, de beschermen wetterpiepermoes. In september is op de nijbouwlocatie invangen bij deze sleert. Krijgt als Jerenlien de vindst van een wrotmoes bij het Pankoe-paviljoen van Terhenne, is dat geen goed nieuws voor de ondernemer. Er wordt nou net werken aan een nieuwe supermerk en eens hier de bouw al beginnen matten. En het is net niet wat er komen mat. We worden het vaker zo groot, we krijgen volle met parkeerplakken, het assortiment wordt vele malen groter. En ja, en nou is de kans dat dat gewoon net gebeurt. Terwijl je in de aanlossing van het nijpand al gewoon er ook gaat. De joerdeistige zaak is te Liets en is Boppe dat al verkocht aan de boerman. Door de vindst van de moes is voor de nijbouw nou een ontheffing nodig. Verder moeten de bisjes voortvangen worden. De vertraging dreigt op te rennen naar 2 maanden. En dat budget verhuis je in het drukke toeristenseizoen. Wils erop rekenen is dat de toeristen dan al terug te kennen in de nieuwe en gruttere winkel. Wij moeten het hier in Staveren gewoon van een heel groot gedeelte van het toerisme hebben. Natuurlijk zijn de vaste klanten heel belangrijk. Alleen de toeristen zorgen wel dat we hier nou gewoon zo'n winkel zetten kennen en dat het mogelijk is. En dan krijg ik als juist, we gaan wel uit van een bepaalde omzet straks en die herinner ik nou misschien wel mis. Dat de wetterpiepermoes zo bot beschermen wordt, had een reden. De muis staat op de rode lijst als kwetsbaar en is in de hoogste categorie opgenomen in de flora-fauna-wetgeving. Deze confrontatie tussen mens en moes gebeurt heel iets vaker. De mensen gaan steeds dichter naar de gebieden waar deze muis zich bevindt. Hij zit vaak aan de randen van natuurgebieden of in natuurgebieden bij de grote meren. En ja, als we daar natuurlijk steeds meer ontwikkeling gaan doen, dan kom je de muis steeds vaker tegen. Melis adviseert het jeder in de bouwplanning te onderzoeken als er moesten zitten. Want dan is er wel genoeg tijd om een ontheffing te vregen, met alles wat erbij zit. Maar er is maar een beetje geluk, ik nog een orenmethode.